We hebben vorig jaar eerste en dat waren alleen de bankjes. Eerste en 2 keer derde. Ja. En nu waren we vierde en derde. Ja, dit is een basisschoolgroep van de Ekke de Haan School. En die doen mee in een soort talentencircuit. En daaruit zijn eigenlijk twee dansgroepjes inmiddels ontstaan. Is gewoon voor de fun, maar we doen ook wedstrijden mee. En van de NNKS is dat. En daar moeten ze zich echt plaatsen voor de finale. Dus dat is niet meer helemaal voor de fun. En best een beetje goed? Vind ik wel. Ja, we zijn de enige basisschool die meedoet. Dus dat is wel bijzonder hier. Voor de rest zijn het allemaal dansscholen. Het is gewoon leuk. Ja. Ja, vertel eens. Je doet allemaal leuke dingen. En soms ook hele lenige en dat vind ik best wel leuk. Ja. Ik vind het allerleukste de spagaat en de split, want dat is ook heel moeilijk. En jullie hebben best wel een leuke juf volgens mij. Ja, die kwam uit groep 2. Ja, zij leert ons dingen zoals spagaat, split, brug, Arabier en nog meer dingen. Ja, klaar voor? Nou, zo te horen wel. 5, 6. 2, 3, 4, tellen in je hoofd. Ja, ik was zelf ook 6 jaar, ongeveer deze leeftijd. En ook op deze basisschool begonnen op een podiumpje op te treden met de weeksluiting op vrijdagmiddag. En ja, dat is heel bijzonder om dat nu op je oude basisschool weer te mogen doen. En ja, vanuit daar ben ik ook meer gaan dansen in selecties. Ja. Dus skiën is helpt hem een beetje. Eigenlijk wel, ja. Ja, klopt. Oké, zullen we dit sneller doen? Ja, is lekker hè? Ja, ik hoop dat ze terug kunnen kijken op de basisschool. Dat ze zich herinneren van, weet je nog, dat we met juf Nelly, met onze klas, een wedstrijd mochten dansen. Dat dat het bijzonder maakt. En misschien ook kinderen die verder stromen met dans nog. Het overbrengen aan die kinderen, de passie overbrengen. Ja, dat is het allerleukste om te doen.